Op de A2 bij Eindhoven is vanochtend vroeg een vrachtwagen gekanteld met duizenden kippen. Veel kippen hebben het ongeluk niet overleefd. Ze zaten opgesloten in hokken en deze zijn door de klap voor een groot deel vernield. De weg ligt bezaaid met brokstukken. En verslaggever Alice van der Plas staat langs de A2. Ja, Alice, hoe is de situatie op dit moment? Nou, de weg is nog steeds afgesloten. Inmiddels zijn er witte schermen geplaatst. Het gaat om de hoofdrijbaan van de A2 van Maastricht richting Eindhoven. Die is afgesloten. En het verkeer kan nog wel over de N2. Dat is de parallelweg, dat is de randweg. Maar het is daar erg druk. Het rijdt hier wel, maar heel erg langzaam. En af en toe zie je een groot gat vallen als een automobilist naar het ongeluk wil kijken. En dan is er een vrachtwagenchauffeur die hard toetert van hey, rij eens door. Dus eigenlijk... Als je naar je werk moet en je had eigenlijk over de A2 gemoeten, dan zou ik dit punt maar even mijden. Ja, Alice, dan zaten er duizenden kippen in die vrachtwagen. Zijn die inmiddels allemaal gevangen? Ja, die kippen zijn inmiddels allemaal gevangen. Ze zijn vanmorgen vroeg in de middenberm gedreven en toen allemaal gevangen. 2000 kippen hebben het ongeluk helaas niet overleefd. En nu is het dus een kwestie van ja, alles opruimen op die hoofdrijbaan. Chaos op de weg, dus op dit moment heb jij enig idee hoe lang dat nog gaat duren? Nou, het gaat nog zeker uren duren voordat die hoofdrijbaan weer wordt vrijgegeven. Dus ja, hoogstwaarschijnlijk gaan deze problemen de hele ochtendspits nog gewoon duren. Dus als je echt hier langs moet, ik zou proberen om een andere weg uit te kiezen. Want ook op de parallelweg, op de N2 en aan de andere kant, richting Maastricht, is het ook hartstikke druk.